verte lag het dorp Borgerlo te sudderen in de late namiddagzon van een ongewoon warme dag in mei. De lucht trilde boven de weiden, de oude eiken in en rondom het dorp waren in een dreigend waas gehuld dat op een naderend onweer duidde. A. Fien Berens zette een emmer met voer in de kruiwagen, pakte de handgrepen en duwde het vehikel het erf af van hun boerderij de Hoge S. Ik ben aan het breien, sokken. En ja, ik kan niet alles meer wat ik wil. En toen ben ik met sokken begonnen te breien voor kennissen. En op plaats dan zit je altijd te breien en te luisteren naar het boek. Dus een droom je al helemaal fut? Nou ja, dan lees ik. Ik hoor het voorlezen en ik zit te breien. En nou, daar kan ik uren mee bezig wezen. Ja? Ja. Ja. En als het mooi weer is, dan ga ik op een rolscooter. En dan ga ik even rijden. En zo ga ik dan rond. En er komen mensen die vragen dan, mag ik een paar sokken van u? En dan mogen ze uitzoeken achter. Ze zijn er in het rood en in het groen en in het blauw. En dan de gewone kleur. En dan zoeken ze zelf uit. En alle maten zijn er ook. Heel mooi. Mooi, hè? Ja, die reden ben ik wel mooi. Ja. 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 Ik vind dat ik altijd geweldig als je zo mooi bij het paard bent. Ja, oh, ik kan niet veel meer, omdat ik niet meer... En winters ga je ze breien of zo? Ja, Ik denk dat je altijd doorbraaien. ik rij altijd door. Oh, ja. En dan zijn er mensen en dan rijden ze met de auto langs je. Mag ik even een foto nemen, zeggen ze Ja, dan. geweldig toch? Dat is toch leuk. Dat zei je dan, moet je ook En een ik- zakje helpen. Ja. Nou, het is leuk. Ja. En hoeveel verkeep je nou, hoeveel zakken? Nou, ja, dat is heel ongelijk. Maar dan ben ik er eens uit en dan zit je niet de hele dag in huis. En je spreekt dus met de mensen. Je krijgt soms hele verhalen te horen van mensen. Dan moeten ze even met je wat praten. Nou, en dat is heel leuk. Ja. Anders ben je altijd alleen thuis. Dus als het een mooie dag is, dan ga ik op middag eventjes rijden met het ding. Maar die sokken zitten er altijd op. Dus ze kunnen ze kopen of... Het is meer, nou ja, dan heb ik een doel om weg te gaan. Goeie, Goeie. Ah, goeie. wat ben je mond van? Ja, wie komt uit Squalen? En dan gaan we naar Hoesten fietsen, hè? Ja. En fiets je me al together? Ja, meestal wel. Ja, meestal wel. En dan fietsen meestal lekker nog in mei, ja. Ja, maar die maakt meer die kant uit. Dus ja. En als je hier nou zegt, moest je 12 fietsen, waar hebben we het dan over? Gewoon farmkes en Famkes? ja. En visken. En visken, ja. Ja, visken ik graag, hè. Ja. Misschien even snijden en heel tijd visken. Oké. En ja, zou het zijn. Famkes en fisk? Ja. Ja, visken doe ik net heel vaak, maar ja, Famkes wel. ja, farmkes wel. Ja. Dat is het lievelingsonderwerp. Is dat zo? Ja. En Ja. wie is dan het leukste van Squallen? Dat vertellen we net. Nou, dat is een volle. Ja. Ja, Je bent net zo kritisch? Ja, we hier krijgen toen we daar weer hier toen Famke. Ja, die zit bij ons in de klasse. ja, dat lied, ja, dat Hier het even horen. Ja, Maar wat maakt het haar dan zo mooi? gewoon uiterlijk en ja, de waren litten. Gewoon van alles wel, ja. Dus dan ben je mooi er wel een beetje verliefd op. Ja. Nou, Nou, nee, net verliefd, maar ja, is die wel knap.
Ja. Maar en hoe zou je hem dat dan oppakken om haar een beetje te versieren? Ja, nee, dat hoeft ik bijna. Dat doen we op een feestje en dan viel het wel. Hè, dan. Volgooien met Shandy? Ja, zoiets. Nee, gewoon echt dranken. Nou ja. Maar nee, nou ja, gewoon zou het heen. Ja. Maar had je hem dan in de klas zitten bij haar, dan let je hem dan wel een beetje op wat je meester zei? Nee, dat doen we nooit. We letten alleen maar op haar dan. Ja, Ja, gewoon eigenlijk op alle flankjes wel, hè? ja, dat, Op een PNI. ja. Ja. Ja, dan laten we gewoon, dan zitten we te zien en dan zeggen we van, dat is mooi van. Ja, en dan, dan zeg je het. ja. Ja, we zijn beste maten, dus ja, dan maken we het goed op gaan, hè? Ja, natuurlijk. Ja, nou ja, zou het heen. Maar je bent er nooit verliefd geweest op hetzelfde famke? Ja, Ja, hoor, dat wel, ja. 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 Dat is best wel veel, want ja, dan zei ze van ja, ik vind die leuker, en ja, dan zit die oren, maar je zag eigenlijk een kap in de klas. Ja. Ja, Maar hoe heb je hem dat dan oplost? Gewoon, gewoon. ik ben vrienden, hè, dus die kennen alles. Ik ken eigenlijk alles bij je neer.